We doen wel een beroep op de mensen van denk na voordat je in de auto stapt, want je komt gewoon in het fuik terecht en in vertraging terecht. Gezellig dagje Maastricht, dachten we. Maar inmiddels staan we al 30 minuten vast. Krijg je de mensen uit de auto? Ja, dat is de grote vraag. Dat is ook de grote vraag voor de wegbeheerder, in dit geval Rijkswaterstaat. Van krijgen we die mensen uit de auto? Dit viaduct bijvoorbeeld, dat wordt volgende week afgebroken. Dat is nu al helemaal ontmanteld en het wordt volgende week omgeduwd en klein gemaakt. Hoe groot wordt de verkeerschaos in Midden- en Zuid-Limburg? Ja, dat wordt gigantisch. Wij denken persoonlijk dat dat niet eerder zo grootschalig is voorgekomen. Als de A2 dichtgaat op het smalste stukje van ons land zijn er weinig alternatieven om uit te wijken. Eentje loopt via België, de ander via Duitsland. En dan is er nog de provinciale weg tussen Echt en Sittard. Rijkswaterstaat heeft meer dan 200 sportverenigingen in de regio aangeschreven om komend weekend vooral op zoek te gaan naar een alternatief. We hebben alle verenigingen in het stressgebied tussen Maasgouw en Stein hebben aangeschreven met aankondiging van de hinder die er gaat zijn. En we hebben een aantal opties gegeven hoe je daarmee om zou kunnen gaan, op tijd vertrekken, maar ook inderdaad om wedstrijden te verzetten. Als je ergens 1 uur of 2 uur staat te wachten, dat is heel lang. Ga je toch in die auto rijden omdat het niet anders kan? Nou, hou er dan rekening mee, die 1, 2 uur, vertrek eerder, ga eerder weg. Maandagochtend om 5 uur gaat de A2 weer open voor verkeer.